Goedenavond dames en heren, mijn naam is Makeda. Vandaag wil ik het hebben over de betekenis van onze Anansi-Tori. De betekenis van het energetisch veld. Het energetisch veld wat ons allemaal verbindt. Wij Surinamers praten over onze Anansi-Tories. En wij kennen het spinnenweb, waarin Baanansi en Ma'akuba ons heel veel mooie lessen leren. Wij hebben in onze cultuur heel veel metaforen, verhalen, waar onze voorouders voor ons hebben achtergelaten. En allemaal zitten er lessen. Vandaag kijken we dus naar het spinnenweb van Baanansi en Ma'akuba, het mannelijke en het vrouwelijke principe van het leven in de spinnenweb. Wat is die spinnenweb? Wat is energetisch verbinding? Energetisch betekent eigenlijk de stroming van energie. Energie in deze zin, chi, is levensenergie, is lading. Stroom of iets dat te maken heeft met energie, dat is wat men verstaat onder energetisch. Van onze lichamen tot de bomen, planten, zelfs het huis en de meubels die erin staan. Alles binnen ons universum is opgebouwd uit moleculen, atomen en energie. Harmonieuze stroom brengt verbinding, dan is het in harmonie. Dan is die spinnenweb vast aan elkaar en dan loopt alles van de ene knooppunt naar de ander. Geblokkeerde stroom of geblokkeerde energie brengt disbalans. Maar ook een te veel of een te weinig aan deze energie, deze chi, dat brengt disbalans. Als het weinig is, of het is gebrekkig, of van gebrekkige kwaliteit, dan kan dat ervoor zorgen dat op termijn fysieke, mentale, emotionele en of spirituele ziektes kunnen veroorzaakt worden. Elektriciteit, licht en warmte zijn dus vormen van energie. Elektriciteit wordt vaak stroom genoemd. En het is eigenlijk niks anders dan energie. Elektriciteit is licht en warmte. En zij vormen dus energie. Alles in onze wereld is energie. En elektriciteit wordt gevormd door stroming van elektronen van A naar B. Die gaan dus van het ene punt naar de andere punt stromen. En op het moment dat je het stroomt, hebben wij het over stroom. Als die van A naar B gaat, dan hebben we het over elektriciteit. Het is ook een beetje, een ander woord ervoor is ook een stroomkring. Energie wordt ook aangeduid als mogelijkheid om arbeid te verrichten. Of ruimer, de mogelijkheid om een verandering te bewerkstelligen. Als je iets wil veranderen, je wil iets transformeren, dan doe je dat dus met energie. Energie is dus werkend, het is stromend, het moet in beweging zijn. In Suriname kennen wij die Gedeyusu, die mierenhoop, die Godo, waarin alle informatie van onze geschiedenis staat opgeslagen. En we hebben het over die spinnenweb van Baanansi en Mama Akuba. Het vrouwelijke en het mannelijke principe in verbinding in het energetisch veld waarin alles zijn bestaan heeft en zijn voorsprong heeft. En dan vanaf de eerste mens tot en met wij die nu leven. Dus wat valt er onder energetisch? In het energetische is alles met elkaar verbonden door chi, door levensenergie. Energie is de basis waarop het universum en dus onze wereld bestaat.
elk lichaam heeft ook een energetisch lichaam. Dat weet niet iedereen. Iedereen gaat er maar vanuit dat je alleen dit stoffelijk lichaam bent. Maar naast dit stoffelijk lichaam heb je nog meerdere lichamen. En een van deze lichamen is het energetisch lichaam. Wat om ons lichaam, om onze stoffelijke lichaam heen is. Er bestaat dus een energetische wereld waarin wij met onze stoffelijke wereld in leven. Maar we zijn ons er niet van bewust. Net zoals hoe een vis die in water leeft zich niet ervan bewust is dat hij in water leeft. Want het water is voor hem normaal. Zo is het energetisch veld voor ons normaal. En denken we er niet eens over na. Wat zijn energetische klachten? Stress, burn-out, traumatische ervaringen, zoals slavernij, verkrachtingen. Dat zijn klachten die je kan krijgen wanneer je energie geblokkeerd is. Je hebt individuele en collectieve onverwerkte emoties. Emotioneel geleden familiedrama's die opgestapeld zijn en die nu vloeken zijn geworden, of generationele overgedragen trauma's. Dat zijn allemaal energetische klachten. Ze zijn in het energieveld opgelopen. Maar ook hoofdpijn, migraine of andere pijnklachten zijn uitingen van energetische klachten. Depressieve gevoelens, onrustige gedachten, vermoeidheid, weinig energie of fitloos zijn, weinig energie hebben. Maar ook wat wij in Suriname fio noemen, of een gebroken kra. Dat zijn energetische klachten. Maar ook wanneer een mens zichzelf loslaat voor de wereld. In Suriname zeggen we, Giabra, je geeft op. Je geeft je over. Eigenlijk geef je op. Dat zijn allemaal energetische klachten. Hoe werkt energetische energie? Er zijn momenten en middelen die mensen in kunnen zetten bij energetische klachten. Familieopstellingen die geven inzicht in vastgelopen energie, die dan overgeërfd zijn door mensen van vandaag. Familieopstellingen kunnen inzicht geven in verkeerd aangeleerde patronen. Ze geven inzicht in doorgegeven opgeslagen pijn in het lijf, wat eigenlijk begint in het energetisch lichaam. Maar ook waar schaamte en machteloosheid vandaan komt en waar het opgeslagen is in het energetisch veld van een persoon. Maar ook mensen die kaarten lezen, tarotkaarten, kunnen begeleiden. Daarnaast kunnen ze wijzen op archetypen. Dat zijn dus oerbeelden waar mensen dus ook in gevangen kunnen zitten. Of oerbeelden die niet langer opgenomen zijn in een familie of in een persoon. Omdat deze archetypen of oerbeelden onzichtbaar zijn geworden in het leven van de persoon. De Akasha, of de Kidde-Yuzu of de spinnenweb, onze Anansitori. Daarin zitten eigenlijk alle blokkades, alle energetische klachten en kennis van onze familieleden opgeslagen in het web. Dus willen we oplossen, dan zullen we toch naar onze Anansitori moeten gaan kijken. De Anansitori van onze Bere of onze Osso. Want door kennis te krijgen van je eigen Anansitori, van je eigen web, wordt het bekend. En als het bekend is, dan ben je niet afgesneden van de verschillende verbindingen die er zijn tussen jou en je kabras, je
overleden voorouders. Energetische kennis is noodzakelijk. En het kan behandeld worden, vooral wanneer er opgeruimd moet worden. Want ieder web en ieder gezin, ieder osse, iedere bere, ieder anansitori heeft een zelfhelende vermogen. Maar ook het energetisch lichaam van de mens heeft een zelfhelend vermogen. Door vastzittende energie en lading dus te laten doorstromen en weer in beweging te brengen, maakt men dus weer verbinding en men ruimt op. En men maakt dan gezonde verbinding met zijn energetisch veld, met zijn energetische verleden. En door dingen op te lossen, krijgt men dus weer ruimte en ontspanning in het energetisch veld. Dus hoe mensen dan met elkaar omgaan. Het hele systeem verandert wanneer men inzicht krijgt in bepaalde patronen waar men als persoon of als collectief, als land ook, als natie, waar we dus last van hebben. Als je daar inzicht in krijgt, in welke patronen ervoor zorgen dat je eigenlijk niet verder komt, dat je vastloopt te zitten in je leven. Dat je dan klachten hebt die je dan niet weet op te lossen. Maar dat kan wanneer je dus inzicht krijgt in je anansitori. En inzicht verwerken, nadat je het hebt gekregen, van nare dingen die in de bloedlijn of in de familielijn zijn voorgekomen, het kan mensen schokken. Vooral als een mens onterende, machteloze, onrechtvaardige pijnen in de energetische veld van een familie zit. Pijnen die niet verwerkt zijn door voorgaande generaties. En die dan nu nog doorwerken in de kinderen en kleinkinderen die vandaag leven. Slavernij is iets wat nooit is verwerkt. Onze voorouders die het alles hebben meegemaakt, zijn nooit geheeld. En wij zijn in het energetisch lijf, in onze energetische lichamen en in het energetisch veld nog heel erg verbonden met deze pijnen die onze voorouders honderden jaren hebben ondergaan en hebben meegemaakt. En wij geloven dat er opgeruimd moet gaan worden door de kinderen die vandaag aan de dag die nu leven, zodat de kabras van de voorouders die dit meegemaakt hebben, dat zij ook rust vinden en rust kunnen krijgen in de geestelijke wereld. Want wat onze voorouders hebben meegemaakt en niet hebben geheeld, is niet mals. En al deze lading van pijn zit in ons energetisch lichaam vast, in onze anansitori, in onze energetische web. En af en toe neemt het vorm aan. En als het vorm aanneemt, dan is dat het moment dat wij dus in de gaten hebben dat iemand emotioneel zich gedraagt op een manier wat eigenlijk niet bij de persoon hoort. Op een hele heftige manier. En dit kan iemand uit het veld slaan. Dit heftige manier van reageren, dat kan iemand in zijn groei hinderen. Dat kan iemand in zijn vooruitgang hinderen. In zijn relatie. In onze relatie met elkaar. Het is niet voor niks dat de Jim Crow en de Willie Lynch behandeling tijdens slavernij ervoor moesten zorgen dat wij van 12 die Negre Osso, die Criollo Osso, kinderen waarvan de voorouders slavernij hebben gehad, dat we 1000 jaar in een energetische gevangenschap zouden zitten. En dat gevangenis dat is gebouwd door de lading van de pijnen die opgelopen zijn door onze voorouders en die nooit
op een adequate wijze zijn geheeld. En het is aan ons van deze tijd om ervoor te zorgen dat we de energetische gevangenschap, de energetische gevangenis van 1000 jaar, dat we nu al beginnen om het te ontmantelen. We gaan geen 1000 jaar wachten. We leven gelukkig in een tijd van verandering en van kennis. En we kunnen nu, en wij moeten nu gaan dismantelen, gaan kapotmaken die spinnenweb van pijn en onze eigen Anansitori weer laten lopen in harmonie zoals het was voordat we in slavernij gingen. Voordat we eigenlijk in een toestand kwamen van exodus, in een toestand kwamen van pijn, van lijden en van haat. Dus het is aan ons om onze energetische veld en de negatieve lading die daarin zit, om dat te gaan opruimen. Ik ben Makedaya. Abonneer je op mijn YouTube kanaal en stuur mijn filmpjes door. Want het wordt tijd dat wij kinderen van 12 verloren, Aningre Osa Kriore Osa Ablaka Buba, de Ningre Piching, dat wij onze Gedeusu weer gaan beraden. Dat we kennis van onze voorouders gaan halen in onze Akasha, onze Gedeusu, onze energetische geschiedenis. En dat we het energetisch veld, onze spinnenweb, dat we dat gaan herstellen. En dat we weer naar onze Anansi en Mama Akuba in onze spinnenweb luisteren. Dat zij ons weer kunnen meenemen en ons weer van wijsheid kunnen voorzien.